Deze mogelijkheid betekent voor mij dat ik hier andere ervaringen op kan doen. Omdat hier toch waarschijnlijk anders gewerkt wordt. Ik ben heel nieuwsgierig naar wat het me allemaal te brengen heeft. En ik sta open voor nieuwe ervaringen. Ik ben heel enthousiast erover. Wat wij naar op zoek zijn, dat is eigenlijk die vormen van zorg die in Nederland steeds schaarser worden, maar die wij juist operationeel of zeg maar te velden nodig hebben. Zorg wordt steeds meer high-tech, waardoor we dus less invasieve manieren van zorg gaan leveren. Terwijl wij, zoals ik al zeg, operationeel die less invasieve zorg bijna niet hebben, omdat we daar de damage control surgery moeten beheersen. Het HOA is een bijzonder ziekenhuis, waar eigenlijk heel veel gebeurt wat in een ziekenhuis in Nederland niet vaak gebeurt. Defensie heeft mensen nodig die, als ze daadwerkelijk ingezet worden, meer kunnen dan één stukje van het vak. En bijna 2 jaar geleden is er contact ontstaan tussen mij en het hoofd van de medische troepen van Defensie. Eigenlijk meer als toevalligheid. En kwamen toen in gesprek over deze mogelijkheid. Ik wist dat het alles geprobeerd was een paar jaar geleden. De mensen van Defensie komen boven de sterkte. Dus ze gaan geen plek innemen van personeel. Ze zijn er echt om erbij. En natuurlijk betekent dat we ook een iets soepelere organisatie af en toe hebben, want we hebben meer handjes. Maar ze moeten bij wijze van spreken morgen weer weg kunnen naar een oorlogsgebied. Vandaar dat ze altijd boven de sterkte zijn en ook niet een plek gaan innemen van een Arubaan. De samenwerking die we nu met Defensie hebben afgesproken is weer een mooie mijlpaal voor ons ziekenhuis. We breiden ons palet meer en meer uit. En ik kan alleen maar zeggen, ik ben trots op het ziekenhuis, maar we kunnen allemaal trots zijn op wat Aruba neerzet binnen het Koninkrijk en het onderscheidende wat we ook neerzetten voor onze mensen. De reservisten die hier nu komen werken, die moeten uiteindelijk misschien weer een keer ergens ingezet worden. En bij ons hebben we een heel breed palet aan zorg wat hun up-to-date houdt, up-to-running in alles wat er misschien kan gebeuren in een oorlogssituatie. Die hopelijk natuurlijk niet ontstaat. Ik wil Defensie bedanken voor hun vertrouwen in ons ziekenhuis. Ik wil ook de mensen die hier aan meegewerkt hebben allemaal bedanken dat we dit hebben mogelijk gemaakt. Dus laat het een mooie stap zijn voor meer. No semper